Is de rusthuisfactuur te hoog en krijgt degene die ze maandelijks betaalt daar de nodige kwaliteit voor in de plaats? Gaan de berichten over zorg die ondermaats is, die schabouwelijk is, over enkele rotte appels of is er meer aan de hand? En wat te denken over de commerciële spelers? En vooral, doet de overheid genoeg? Ik vraag het aan meerderheid en oppositie. Dag dames en heren, ik praat met Elke van den Brand, Vlaams parlementslid voor Groen, lid onder meer van de commissie Welzijn, Volksgezondheid en Gezin. En van die commissie maakt ook Peter Persijn deel uit. Vlaams parlementslid voor de N-VA, welkom allebei in het programma. Ja, mevrouw van den Brand en meneer Persijn. Een rapport over het aantal klachten, rusthuizen die onder verhoogd toezicht komen, de op één na grootste commerciële speler die in buitenlandse handen komt en verpleegkundigen in Roemenië zoekt. Een kleine speler die failliet gaat. Nog een ander rapport dat inzicht biedt in de gemiddelde dagprijs. De afgelopen weken was er voortdurend nieuws over rusthuizen. Enfin, voer voor een gesprek, want Elke van den Brand, met de vergrijzing die op ons afkomt, die eigenlijk al volop bezig is, blijft dit een politiek belangrijk thema toch? Absoluut. Ik denk, onze ouderen die verdienen goede menselijke zorg. En momenteel klopt het dat er op heel veel plaatsen hele goede zorg wordt gegeven, maar dat er inderdaad op een aantal plaatsen onze ouderen niet de menselijke zorg krijgen die ze verdienen. Ja, we gaan straks in op dat rapport dat heeft duidelijk gemaakt. Peter Persijn, je bent het daarmee eens? Volgende. Dit blijft een politiek belangrijk thema? Absoluut, absoluut. Ook voor onze partij. We hebben ook vorig jaar een brochure uitgegeven. De onbezorgde oude dag, waarin we alle aspecten van het ouder worden aan bod laten komen. Dus ook vrije tijd, ook mobiliteit voor ouderen, vrijwilligerswerk. Maar inderdaad, als er belangrijke zorg nodig is, als de zorgzwaarte toeneemt, vinden we het heel belangrijk dat mensen goed terecht kunnen in een rusthuis. En de vraag is, kunnen ze dat hebben, commerciële spelers, een plaats in de zorg? Als ik parlementaire verslagen doorneem, dan kan ik me toch niet van de indruk ontdoen dat over hun rol vaak vragen worden gesteld, ook door u. Toen de Belgische rusthuizengroep Harmonia te koop stond, eind vorig jaar inmiddels is die verkocht, heeft u zich eigenlijk bezorgd getoond daarover? Ja, het is te gemakkelijk om te zeggen alle commerciële rusthuizen zijn slecht en alle openbare zijn goed. Ik denk dat we genoeg verhalen kennen van OCMW-rusthuizen waar er iets misloopt of ook privaat rusthuizen waar het heel goed is. Maar het is ook te gemakkelijk om te doen alsof het die commercialisering geen probleem is. Als er spelers op de markt komen die als doel hebben om winst te maken, dan zeggen wij, dan zijn dat niet de juiste spelers. Het doel moet zijn goede zorg geven. En dat kan in een private setting, dat kan in een publieke setting, maar het kan niet zo zijn dat er dat grote beursgenoteerde bedrijven aandelen gaan kopen van rusthuisconcerns om op die manier op lange termijn winst te gaan maken. Dan zeggen wij, dat is niet de markt die wij nodig hebben. Onze ouderenzorg wordt voor een heel groot stuk gesubsidieerd en voor een stuk door ouderen zelf en een hele sterke factuur bijbetaald. Dan moeten we zorgen dat de spelers die daarop actief zijn, dat de mensen die dat aanbieden, dat die sociaal verantwoorde zorg geven. En dat we daar veel strenger op zijn, want momenteel vind ik de regering zelfs een beetje naïef in hoe dat die sector momenteel evolueert. Ja, was de achterliggende aandeelhouderstructuur die je bezorgd maakte, want daar zit dan bijvoorbeeld een investeringsfonds in. Ja. Is dat je zorgen baart? Ja, als een investeringsfonds ergens in investeert, dan willen ze daar winst uit halen. En in het buitenland weten we dat er concerns zijn die 11-12% winst maken. Dat willen wij niet in onze ouderzorg toelaten. En als de druk op het personeel heel hoog is om bijvoorbeeld maximum 2 keer per week de lakens te verschonen, om vooral op zondag, in plaats van dat er voor alle oudere croissants zijn, dat er net te weinig worden gekocht, want er zal wel iets afvallen, dan kniebel je echt aan de zorg. En dat is nog het grootste probleem. Als er te weinig personeel op de werkvloer wordt ingezet, omdat personeel is de grootste kost voor een rusthuis en ook het belangrijkste, want goede zorg, dat is vooral tijd geven voor elkaar. Ja, als er dan beknibbeld wordt op personeel, als ziek personeel niet wordt vervangen, als er maar net op de norm wordt gewerkt van weet dat die te laag is, dan zitten we aan de kwaliteit te doen en dan zeg ik, dan moet de overheid daarop ingrijpen. Maar voor een goed begrip, u heeft eerst gezegd, ik wil niet alle commerciële spelers over één kam scheren. Nee, maar we willen wel dat er een dus dat vinden we belangrijk, dus er zijn bijvoorbeeld een aantal goede spelers, maar je moet zorgen dat de hoeveelheid winst die uitgekeerd kan worden, dat je daar iets aan gaat doen. Ja, daar wil ik het straks over hebben, want u heeft wat dat betreft een opvallend voorstel gedaan in het parlement. Maar Harmonia is dus ondertussen overgenomen door een Franse groep. Peter Persijn, u verwijst graag naar Franstalig België, heb ik gelezen in die parlementaire verslagen, om het belang van privéspelers te illustreren net. Wel, in Franstalig België, Wallonië 2/3,
De helft van de rusthuizen in handen van commerciële spelers en in Brussel 2/3. Dus ze zijn een heel belangrijke speler. En het gekke is dat bijvoorbeeld in Wallonië de rusthuisprijzen €200 per maand lager liggen dan in Vlaanderen. Het zijn dezelfde grote uitbaters. Dus er is geen lineair verband tussen commercieel en rusthuis en hoogte van rusthuisfactuur. En kwaliteit van de zorg? Waar ik met de collega, daar wil ik toe komen, volledig eens ben, is dat de kwaliteit van de zorg moet primeren. Dat moet eigenlijk het hoofddoel zijn van iedereen die zich in de zorgsector begeeft. Dus commercieel, privaat, publiek, maakt niet uit. Dus voor ons staat dat ook als een paal boven water. Dat moet het objectief zijn. Wij zijn niet tegen het winstoogmerk. Natuurlijk, excessieve winsten die te kosten zouden gaan van de uitbating, van de zorg in de eerste plaats, daar zijn we ook tegen. Maar daar gaat het nieuwe woonzorgdecreet de nodige grendels voor voorzien. We gaan extra toezicht houden op de financiële structuur. We eisen ook een bedrijfszekerheid. Maar we zien dat het in Wallonië wel lukt, in 2/3 van de gevallen. In Vlaanderen, bij het grote deel, het overgrote deel van de commerciële uitbaters, loopt het wel goed. Recent zijn er daar een paar tegen de lamp gelopen. Dat zijn er 15 op de 800. Dat is amper 2%. Ik ga daar straks over hebben, maar eerst nog eens die winstuitkering. Hè. Want ik heb u inderdaad tijdens het debat in de aanloop naar die overname van Armonia horen pleiten voor een plafond op dividenden. Een maximum op de winst voor de aandeelhouders. Dat moet dan maar wettelijk geregeld worden? Ja, we zijn van overtuigd. En op die manier dan ga je de spelers die daarin handelen, net zoals dat ze in yoghurtpotjes handelen, dan zeggen van sorry, dat is geen sector voor u. Als u winst wil maken, als u grove winst wil maken, veel succes, maar dat doe je niet op kap van de zorg voor ouderen. Maar spelers die zeggen, die met een goede bedoeling, met een goede intentie willen investeren en die zeggen van ja, wij gaan hier investeringen aantrekken om een gebouw neer te zetten of om zorg aan te bieden en dat je dan zorgt dat de mensen die die investering doen een kleine return on investment krijgen, daar wil die opening voor laten. Maar we zeggen van plafonneer dat, zet dat op, er zijn normen voor opgemaakt. Plafonneer dat en vermijd dat je daar naar 4-5% gaat, wat dat bij sommige spelers wel het doel is. Ja, kan een regionale overheid dat organiseren, zo'n plafond? Als de regionale overheid dat wilt, kan die dat. Maar momenteel merk ik dat daar ergens een aarzeling is. Dat ze zeggen, ja, we durven daar toch niet tegen ingaan, omdat die woonzorgconcerns die zien dat niet zitten, hè, die grote rusthuiskoepels. Die zeggen van nee, we willen hier eigenlijk wel vrij spel in hebben. En dan komen er alternatieven aan, we gaan transparantie doen enzovoort. Maar ik stel wel vast dat die transparantie er momenteel één niet is en dat dat absoluut onvoldoende is. Hè. Deze week was... Dat is misschien de reden waarom het woonzorgdecreet nodig is, hè, want dat is een van de punten die erin staat. Er wordt transparantie geëist. Er wordt geëist, moet je kunnen afdwingen. En waarom gewoon wachten tot ze spontaan het goed doen en waarom niet zeggen van kijk, nee, wij willen hier een bepaald type spelers en een bepaald type spelers niet. En het is een keuze die je kan maken als overheid. En ik denk dat de mensen dat ook begrijpen, dat zorg, en of nu ouderenzorg gaat, of zorg voor mensen met een handicap, dat is geen winstgevend product. Ja. Dat gaat over menselijkheid, over waardigheid. Ik wil terugkeren naar dat voorstel om een plafond te zetten op dividenden die worden uitgekeerd, een maximum op de winst. Een goed idee, Peter Persijn? Ik denk dat we eerst moeten kijken naar de objectieven. Hè. Ik denk dat die commerciële spelers... inderdaad investeringsfondsen aantrekken die heel vaak ook zelf een sociaal objectief hebben. Het zijn vaak internationale fondsen die een deel van hun investeringen doen in sociale projecten. Dat kan zijn sociale huisvesting, dat kan zijn inderdaad woonzorgcentra, soms ook sociaal vernieuwende projecten. En die hebben daarin een oogmerk van winst van 4,5 tot 5%. Dat zijn nu de reële winstmarges in die sector. Die toch hallucinant hoog is. 4-5% winst maken op ouderenzorg. Dat is veel geld, maar dat is eigenlijk ruim boven de huidige rentes die heel laag staan momenteel. Maar dat is wel gangbaar. Ook ik heb sociaal vernieuwende projecten gezien waar dat gangbare rendementen zijn. En dat trekt ook veel fondsen aan. Dat maakt ook vernieuwing mogelijk. Maar goed, staat het de kwaliteit van de zorg in de weg? Niet noodzakelijk voor ons. Nee. En daarom heb ik ook eerder gepleit om te zorgen dat de zorgbudgetten die wij vanuit Vlaanderen of vanuit de overheid ter beschikking stellen, dat die één op één naar de zorg gaan. Dat ga ik u straks vragen, maar ik wil u eerst laten reageren op het voorstel van Groen om een plafond te zetten. We moeten dat bekijken, maar ik hoor dat 4 of 4,5 al veel te veel is. Wel,
zo werkt het nu wel. Hè. We zien dat maar hoor ik u nu zeggen, een plafond kan, maar we moeten dan gaan onderhandelen over de hoogte? Dat moeten we eventueel bekijken. Ja, ik denk dat dat... dat maar u sluit het niet uit. Ik sluit dat a priori niet uit. Nee. Voor ons gaat trouwens, het gaat niet om 4-5%, dat vinden we belachelijk veel te hoog. Het gaat om een kleine uitkering. Als je bijvoorbeeld mensen hebt die hun spaarcenten in plaats van op de spaarbank willen investeren in een project, dat daar een beetje voor terugkomt. Maar daar heb je het sociaal rendement het als maximum. Het zal wel meer dan een spaarboek. En daar gaat, ja, maar wij denken aan een grens van maximum 1,5%, niet aan 4-5%. En dat is één zaak. Dus je gaat de winstuitkering plafonneren. Je gaat ook eisen dat sociaal verantwoorde ondernemers zijn. Hè. Dat betekent dat het doel van de organisatie blijft om goede zorg te geven. Maar ik toch wel zeggen, dat zit net in een doelstelling van die organisatie. Dat is gangbaar. Er zijn redelijk veel spelers op de markt, denk dat we daar niet flauw moeten doen, die niet als doel hebben om enkel goede zorg te geven. Iedereen zal dat wel in zijn doel schrijven. Als je ouderenzorg hebt, dat goede zorg moet zijn. Maar die ook heel duidelijk en uitdrukkelijk doel hebben om meer winst te maken. En de medewerkers op het terrein, de verpleegkundigen op het terrein, de verzorgers op het terrein, die voelen dat. Die voelen die druk om met zo min mogelijk kosten zoveel mogelijk te doen. Goed, ik hoor zeggen, ja, oké, we kunnen erover praten over zo'n plafond, maar de hoogte, daar zal dan nog wel enig debat aan moeten voorafgaan. Maar ik wil terug inpikken op wat u zei. Publieke middelen moeten één op één naar zorg gaan, want dat heb ik u in het parlement ook al een paar keer horen zeggen. De middelen die we voorzien specifiek voor de zorg, hè. We gaan nu ook extra middelen toeschuiven omwille van die verhoogde zorgswaarden, wat we nu nog RVT noemen. Op termijn gaan we dat zorgbudgetten voor zware zorgbehoevenden noemen. Maar die moeten één op één naar die zorg gaan. Dat gaat zich dan vertalen in handen, in personeel, aan het bed. En ik heb ook aangedrongen dat dat ook getraceerd zou worden, boekhoudkundig zou gevolgd worden. Er is een studie gevraagd, die wordt eind april opgeleverd. Dus ik kijk uit, dat moet vertaald worden in de BVR's, in de uitvoeringsbesluiten. Dat moet daadwerkelijk ingekapseld worden. Dat we zorgen dat het geld dat Vlaanderen, of de overheid bij uitbreiding, veil heeft voor die zorg, dat het effectief ook naar die handen gaat en niet naar winstuitkering. Daar ben ik het volledig mee eens. Dus niet naar dividenden, maar ook niet naar infrastructuur dan? Infrastructuur moet vanuit, voor ons vanuit een ander luik gefinancierd worden. Nu is er dat infrastructuurforfait. We zien ook dat die private spelers, de commerciële spelers, dat eigenlijk met eigen middelen doen. En vandaar dat zij ook naar de investeerders, ze zijn ook vaak gewoon particulieren, ook in Vlaanderen, ook in Nederland, daar wel wat spaarcentjes voor veil hebben. En ze krijgen daar een behoorlijk rendement voor. Dat is eigenlijk ook zo in de huizenmarkt. En dus wij zijn a priori niet tegen die winstuitkering, juist omdat we daar fondsen kunnen mobiliseren, ook vanuit al het spaargeld dat ligt te slapen, om die investeringen te doen. We gaan in de toekomst, in de nabije toekomst, nog veel rusthuiskamers moeten bijbouwen. Maar als ik u hoor zeggen, wat een overheid ter beschikking stelt aan middelen, dat moet één op één naar die zorg gaan. Zegt u dat omdat u aanwijzingen heeft dat dat niet gebeurt of te weinig gebeurt? Als wij horen dat er inderdaad her en der serieuze lacunes zijn, stellen we ons serieuze vragen. Omdat de mensen inderdaad een gepeperde factuur krijgen. En als er dan niet voldoende toezicht is, als er dan te weinig verpleegkundigen of zorgkundigen aan het bed zijn... Omdat er te weinig publieke middelen naar die zorg zijn gegaan en naar andere dingen zijn gegaan? Noodzakelijk. Wij willen zien inderdaad dat de middelen die we ter beschikking stellen en die niet min zijn, dat die één op één naar die zorg gaan. Vandaar mijn vraag, geeft u aanwijzingen dat dat dan te weinig gebeurt? Hierin, we hebben dus de verslagen gezien. Hè. Er zijn er een aantal onder verhoogd toezicht geplaatst. De collega zegt terecht dat er her en der toch serieuze klachten zijn, ook van het verzorgend personeel. Daarom vinden wij dat dat prioritair eerst moet gecontroleerd worden. Dat was ook een uitdrukkelijke eis. Dus u denkt dat dat daar niet gebeurt? Dus ik denk dat niet één op één aan zorg zijn gegaan? Nu is het niet duidelijk. Hè, vandaar ook, dat is niet duidelijk. Dus voor ons, dat gaat nu in een black box. Ja. En we weten niet of dat één op één... Voor mij, als er €500 per maand naar zorg gaat, moet dat vertaald worden in personele inzet voor die zorgbehoevenden. En niet in een structuur waar wij eigenlijk de uitkomst niet van zien. Ja, het geld van de overheid moet rechtstreeks naar het personeel, naar de zorg gaan, hoor ik hier zeggen. Ja, en dat sluit hetzelfde aan van ofwel komt het geld van de overheid, ofwel komt het van de ouderen. Op beide mag je geen grove winsten gaan maken. Daarom dat we zeggen, we moeten daar absoluut dat gaan aftoppen en dat afremmen. Want zeggen van het geld dat van de overheid... Ja, maar dus wat meneer Persijn voorstelt, we gaan daar één op één op kijken. Dan vraag ik me af van welk deel van de rusthuisfactuur kunnen we zeggen, daar mag je nu wel winst op maken. Mag je wel winst maken op de doktersbezoeken? Mag je wel winst maken op de apothekerkosten? Mag je wel winst maken op het eten dat je een ouderen geeft? Dat je zegt, dan gaan we eens duurder eten maken. Dus denk van nee, denk dat de ouderen hebben ook geen keuze. Zij krijgen die factuur integraal. Zij kunnen niet zeggen, hier willen wij wat minder betalen of hier wat meer. Zij moet die volledig betalen. En dan gaan zeggen van op het stukje zorg mag je geen winst maken, maar op de rest wel. Zo werkt het niet. En dan gaan de ouderen niet afschermen tegen een steeds hogere rusthuisfactuur en tegen
een commercialisering die te ver gaat. Maar goed, wat ik hier ook hoor zeggen is, we moeten erover waken dat het geld dat de overheid ter beschikking stelt ook wel degelijk naar de zorg gaat. Absoluut. Dat is wat ik hier hoor. Ja. Daar bent u het allemaal mee eens. Daar ben ik het mee eens. Ik wil gewoon verder gaan. Dat lijkt mij minimum. Die factuur moet nog transparant worden. Die is al redelijk goed opgedeeld. Hè. Maar net zoals bijvoorbeeld uw elektriciteitsfactuur of andere nutsvoorzieningen, moet die factuur heel transparant worden voor de ouderen, maar ook voor de mantelzorg, de kinderen die erbij komen. Voor ons moet die kost opgedeeld worden. Er moet een duidelijke luik zijn zorgkosten. En dat moet voor ons één op één door de overheid gefinancierd worden. Daar moeten wij onze schaarse middelen op inzetten. Dan is er de hotelkost die mensen thuis ook hebben. De verblijfskost. Die hebt u thuis ook. Als een oudere tot zijn 95 thuis blijft, heeft hij evengoed het zij zijn huur te betalen of herstelkosten aan zijn woning of zijn kadastraal inkomen te betalen. En dan heb je nog de infrastructuurkosten. Wat zien wij nu dat sinds 30 jaar meer en meer spelers op de markt komen die de infrastructuurkosten, dat betekent het zetten van dat gebouw, het uitrusten volgens de geldende normen, die standaarden worden steeds maar hoger en beter, rusthuis ziet er altijd maar beter uit, dat zien we dat dat ook via privékapitaal kan. En dan zeggen wij, daar kan die speler, die commerciële speler, zijn winstmarge opmaken. Ja, maar eventueel op die tweede factuur, maar nooit op die eerste. Maar dat moet goed opgedeeld worden. Klopt het niet wat mevrouw Van den Brand zegt? Als u als bewoner van een rusthuis of een zorgcentrum, moet ik nu zeggen, uw factuur krijgt, dat staat daar inderdaad niet op en daar staat maar één bedrag op. Wij pleiten ook al jaren, collega Lysians heeft er al jaren lans voor gebouwd, dat staat ook in onze brochure en wij willen dat ook hard maken. Die factuur moet heel transparant worden, die opdeling van de kosten moet heel duidelijk zijn. Zorgkost, hotelkost en dan infrastructuurkost. Maar dat kan een andere naam krijgen. Maar je moet ze wel betalen. En dat is, je mag dat heel transparant maken, maar die ouder heeft geen keuze. Die zit in dat woonzorgcentrum en die moet de kosten betalen die er komt. En als ze beslissen van we gaan de kostvervoeding verdubbelen zonder de kwaliteit te verhogen, dan kan die niet zeggen van ik betaal dat niet. Dus doen alsof dat er daar een soort keuze is van de ouderen in wat hij eet, hoe hij eet, hoeveel betaalt. Dat is er niet. Dus die hotelkosten die zijn ook essentieel deel van het leven. En een woonzorgcentrum, dat is waar mensen wonen. Hè. Dus het rusthuis, dat is een thuis van die mensen. En je zou veel meer die filosofie moeten hebben van dat is niet het huis van een of ander groot bedrijf, dat is het thuis van die mensen. Zij moeten veel meer de baas worden van zo'n woonzorgcentrum. Als ze het dan toch opsplitsen en zeggen van kijk, dit is het gedeelte voor zorg, voor personeel, dan rijst de vraag, gaat er dan wel genoeg geld naar zorg vandaag, naar het personeel? Begin februari hebben werknemers van de woonzorgcentra nog betoogd op het Martelaarsplein om te protesteren tegen wat ze zelf het personeelstekort noemen, de werkdruk. Terwijl ik de minister hoor zeggen, minister Van Deurzen, ja, er is de afgelopen legislatuur 100 miljoen bijgekomen. Ja, hebben de werknemers die betoogd hebben dan helemaal geen punt? Want er is wel een smak bijgekomen. U vindt van wel? Ja, dat wil ik erkennen. Er is een grote investering bijgekomen, maar je moet ook kijken naar de realiteit. Vandaag de dag, als mensen naar het rusthuis gaan, is dat heel vaak een beslissing omdat het echt niet anders kan, omdat thuis absoluut niet meer gaat. En dus de zorgnood, de zwaarte van de zorg die de mensen nodig hebben, is enorm toegenomen de laatste jaren. En dus dat personeel dat daar nodig is om daar een antwoord op te bieden, ja, dat moet ook veel hoger. Als iemand zwaar dementerend is of bedlederig is of heel veel zorgen nodig heeft, moet je ook meer mensen aanzetten om te zorgen dat dat goede zorg is. En onze normen in de rusthuis, dus wat dat een rusthuis moet inzetten van de overheid om goede zorg te geven, dat is nog gebaseerd op een model waar ouderen op hun 65 soms redelijk kwik het rusthuis binnenkwamen, maar dat is niet meer aangepast aan de realiteit van de bewoners van vandaag. En dat is wat de mensen aankondigen, want dat moet ik toch zeggen van op terrein, de personeel in de zorg, die werken zich de ziel uit hun lijf. Maar als je met te weinig bent, dan kan je niet de zorg geven die nodig is. Ja, en dat moet aangepast worden. Dat moet aangepakt worden. Ik hoorde die betogers zeggen, wij vragen aan de volgende Vlaamse regering 6000 jobs in de periode 2019-2023. Er is al 100 miljoen bijgekomen de afgelopen legislatuur. Klopt. Er is nog marge om meer te doen? Of de noodzaak is er om meer te doen? Er is een noodzaak en ik denk dat er ook een draagvlak is, een politiek draagvlak, om een tandje bij te steken. Het is ook wel zo dat die bevoegdheid, de financiering van de ouderenzorg, is eigenlijk pas de afgelopen jaren naar Vlaanderen gekomen. De regering heeft dat denk ik behoorlijk ingekandeld, net zoals andere grote nieuwe bevoegdheden. Maar we zien dat er door die uitdaging die collega geschetst heeft en correct geschetst heeft, een vergrijzing met een verhoogde zorgswaarde. Mensen gaan pas heel laat naar het rusthuis, hebben vaak heel hoge zorgbehoeften. Gaan we de komende legislatuur ook systematisch nog moeten bijbenen. Er is nu een discussie over aan de gang in het Vlaamse parlement. Wat de juiste hoogte op jaarbasis zal zijn, valt af te wachten. Maar iedereen is akkoord, alle partijen, van links tot rechts, dat er een groeipad moet komen.
We gaan ook andere zorg, de zorg anders moeten organiseren. Hè. Nu is de zorg erg gesaucissoneerd. De verpleegkundige mag dit doen, de zorgkundige mag dat doen, de mantelzorger die erbij komt, hè, die toch ook vaak nog in het rusthuis komt, is er vaak om in de daluren gezelschap te houden en een aantal huishoudelijke taken op te nemen. Er zijn ook andere zorgmodellen waarbij de mensen meer één op één de zorgbehoevenden volgen. Enkele ouderen in een rusthuis toegewezen krijgen, dat moeten we ook gaan bekijken. Eén op één wordt duurder, hè? Wordt duurder, maar ik bedoel één op één niet noodzakelijk. Dus dat één begeleider maar één ouder onder zijn hoede heeft. Hè. Die kan er, we hebben dat in Zweden gezien, die kan 4, 5 personen toegewezen krijgen. Maar die dan wel van 's morgens tot 's avonds toezicht houdt op die enkele personen hè, in kringverband. Dus wij denken dat er inderdaad een groeipad moet komen. Wij willen ons alleen niet vastpinnen op exacte cijfers, zoals sommigen wel willen doen. Want we zien, in Nederland hebben ze een beetje overshooting gedaan. Hè. Daar zijn ze blijven investeren. Op een gegeven moment zaten ze met een overschot van rusthuisbedden. Nu staan er daar veel rusthuizen. Ja, maar dat is iets anders dan tussen. Er mag bij zonder een cijfer op te plakken. Doet uw partij dat wel? Ja, wij zeggen wel, wij engageren ons wel. We hebben ook een becijferd plan op tafel gericht. Ons programma wordt berekend. Dus dat we zeggen van kijk, dat is wat we daarin gaan investeren. En jullie berekenen niet alleen klimaat, ook rusthuizen, woonzorgcentra? Uw totale factuur moet kloppen natuurlijk. En in die zin denken we dat het vandaag de dag niet kan dat politici voorstellen doen die niet berekend zijn. En als we in het parlement met voorstellen komen, want we hebben deze legislatuur een paar keer voorgesneld om het groeitraject dat iedereen wel wilt, maar dat er niet komt, om dat effectief in te voeren, te versnellen, dan leggen wij ook de budgettaire berekening daarvan op tafel. Dat is een eerzaak geworden. Maar er is een verschil tussen wat meneer Persijn zegt van meer personeel dat er moet komen en meer rusthuizen, meer plaatsen. Voor beide heb je aparte budgetten. Dus in de bestaande rusthuizen, in de bestaande plaatsen, is er te weinig personeel. Dat moet absoluut opgekrikt worden dat je menselijke waardige zorg geeft. Dus als de bonden 6000 jobs bijvragen, dan krijgen ze uw steun? Ja, ik denk dat de vakbonden van de witte woede, denk dat die, voordat die op straat komen, hebben ze meestal een heel grondige reden. Want als je met die verpleegkundigen gaat praten die op straat zijn, ik ben mee naar die betoging gegaan, dan ga je praten en dan zeggen ze ook van, die hebben een ongelooflijk schuldgevoel om er te staan, want ze laten op die moment mensen achter. En dus die hebben een ongelooflijk engagement, maar die zeggen ook van, op deze manier lukt het niet, we komen er niet toe. Als jij als verzorgkundige in een kamer komt en je hebt 6 minuten, want dat is de realiteit, 6 minuten om die ouderen mee wakker te krijgen, mee op te helpen, te wassen, aan te kleden, dan heb je niet de tijd om dat menselijk te doen. Ik hoor aan beide kanten van deze tafel de steun voor de vraag van ja, er moet volk bijkomen, er moeten centen bijkomen. Erkenning en subsidiering van de rusthuizen, ja, dat wordt geregeld via het zogeheten woonzorgdecreet. Het is hier al een paar keer gevallen. Het heeft zo pas een update gekregen, een paar weken geleden. Het zou nu allemaal wat transparanter moeten verlopen, waar dus blijkbaar naar gevraagd wordt, hè, om ervoor te zorgen dat dat geld dat voor zorg bedoeld is, ook naar zorg gaat. Een heldere boekhouding, verplichting om te rapporteren over wat men noemt strategische beslissingen. Is dat dan de stap voorwaarts die nodig was, Peter Persijn? En zo meteen ook dezelfde vraag. Ik denk dat zeker een stap voorwaarts is. Hè. Er zijn nog verbeterpunten, maar goed, het is een work in progress. Hè. Dus gaandeweg gaan we altijd beter en beter op weg om die vergrijzing aan te pakken. Dus ik denk dat er een aantal goede handvatten is. Wij hadden ook een aantal opmerkingen. Maar goed, opnieuw, het is een heel nieuwe bevoegdheid die erbij gekomen is. En ik denk dat die ingekanteld is in wat dat er al lag. Hè. Er was al een woonzorgdecreet van 2009. De bedoeling is eigenlijk om in dat ganse traject vanuit de thuissituatie naar de tussenvorm, hè, dagopvang en dan de definitieve opvang in een woonzorgcentrum, van de mensen zoveel mogelijk comfort te geven en thuisvervangende omgeving te geven. En ik denk dat dit woonzorgdecreet eigenlijk de intentie heeft om daar volledig aan tegemoet te komen, ook met de inzichten van de laatste 10 jaar. Maar er zijn zeker nog verbeterpunten, maar we hebben dit volmondig gesteund, omdat we denken dat het een stap in de goede richting is. Wat is jullie oordeel over dat nieuwe woonzorgdecreet, want jullie hebben het niet gesteund? Nee, dat er vooruitgang is, dat transparanter is, beter bestuur, zijn we absoluut voor. Ik denk dat er nog goede zaken in zijn, want niet alles wat er gebeurt is slecht. Het is ook bijvoorbeeld goed dat de manier dat we naar wat is een goed rusthuis kijken. Dat wordt nu vaak gekeken. Ja, de term code goed bestuur wordt dan gehanteerd. Goed bestuur, maar ook van, ja, is het hoeveel vierkante meter een raam is in een kamer, of gaan we kijken of er voldoende daglicht is. Dat klinkt misschien onnozel, maar en gaan we kijken van, voelt die ouderen zich goed in dat rusthuis, of voldoe je aan een checklist van normpjes en criteria. En daar zeggen we van, dat moet ook absoluut momenteel, de manier om echt goede zorg te geven, wordt eigenlijk helemaal niet gemeten. En goede zorg betekent dat ouderen zich goed voelen, dat personeel tijd heeft om met die ouderen menselijk om te gaan. Dat je bijvoorbeeld samen kan koken, iets wat nu niet kan, dat totaal absurd is, wanneer dat verzorgende met uw mensen samen soep willen maken, om die ook op te eten, heb
je allerlei regels dat ik maak, dat personeel zegt, ja, dat gaan we niet doen, want dan zijn we niet in orde met de voedselhygiëne. En dat ontbreekt vandaag nog allemaal. Ja, ik denk dat we willen van heel veel regels die misschien... Je hebt veiligheid en je hebt kwaliteit nodig, maar dat we daar zo in zijn doorgeslagen, een stuk warmte hebben weggenomen uit de zorg. En ik denk dat we terug warmte in die rusthuizen moeten krijgen, terug kleinschalige rusthuizen hebben, dat ouderen daar zin hebben, dat niet iets is waar mensen eigenlijk bijna met tegenzin naartoe gaan. Moet ook eerlijk zeggen, dat vandaag is mensen zeggen, ja, dat is daar ook zoals een stukje zoals thuis, dat je daar goed kan voelen dat kinderen die hun ouders naar rusthuis laten gaan omdat het niet meer lukt om thuis te zorgen, dat ze dat met een goed gevoel doen en niet met een schuldgevoel. En daar, denk ik, moeten we echt nog extra inzetten op doorgedreven aanpassingen. Er ligt dus blijkbaar nog heel wat werk op de plank. De begroting van dit jaar voorziet ook een uitbreiding van de zorginspectie. Uit het rapport van enkele weken geleden is gebleken dat het aantal klachten over rusthuizen stabiel blijft, maar dat er toch een aantal... Wordt dan gezegd, hardleerse leerlingen bij zijn. 15 rusthuizen staan onder verhoogd toezicht. Eén ervan is eigenlijk al failliet gegaan in Grimbergen. Zijn het enkele rotte appels die de hele sector in een slecht daglicht stellen? Het zijn trouwens op één na allemaal private spelers. Hè? Mm-hmm. Wel inderdaad, het zijn de recidivisten eigenlijk, want ze waren eerder al tegen de lamp gelopen. Hardleerse spelers. En gelukkig een heel klein aantal. Hè, want commerciële spelers ook? Waar u voor pleitte dan? Nee, ik heb gezegd dat die een plaats kunnen hebben. Ja. Maar, maar hier is het wel fout gelopen. Ja, het zijn nu, dacht ik, 270 commerciële rusthuizen en er zijn er 15 in de fout. In totaal zijn er 800 rusthuizen, dus zijn er 15 te veel. En voor ons, wij zijn er ook heel radicaal in, die moeten eruit. Hè. Als ze hardleer zijn en ze kunnen niet remediëren, niet verhelpen aan wat er allemaal qua tekorten wordt vastgesteld, moeten ze eruit. Ze stellen de ganse sector in een slecht daglicht en het zijn, gelukkig steken ze de rest van de mand niet aan, hè, want dat is traditioneel zo bij rotte appels. Maar wij gaan ervan uit, ook op basis van de enquêtes, dat 70-80% van de rusthuizen heel goede rapporten hebben. Dat lezen we toch. Bewoners zijn tevreden, ook de familieleden. Dus we mogen eigenlijk die hardleerse valspelers of mensen die echt hun job niet te goed doen, we mogen die niet langer de kans geven om de ganse de sfeerschepping negatief te beïnvloeden. Ja. Het is een klein aantal en ze moeten eruit. Ja en nee, ja, de rotte appels moeten eruit, maar ja, we moeten ook in het algemeen strenger zijn. Een rusthuisfactuur voor ouderen kost heel veel geld, €200 meer gemiddeld dan hun pensioen, veel te hoog trouwens, maar daar moet je kwaliteit tegenover zetten. En je moet als overheid streng toewerken op die kwaliteit en hoge normen stellen. Onze eisen op dat vlak moeten heel hoog zijn, moeten nog verscherpt worden, vooral naar hoeveel personeel is er beschikbaar voor de mensen. Zorginspectie is uitgebreid. Zorginspectie versterkt, maar je moet natuurlijk ook dan als overheid zorgen dat die woonzorgcentra de middelen krijgen om dat uit te voeren. Te zorgen dat er voldoende personeel is, dat er voldoende personeel aan die sector wordt gegeven om die goede zorg te kunnen geven. Een heel sterke inspectie voor ons moet je daar niet op besparen, op strenge controle. Want wat ik zeg, van ouderen betalen een heel hoge rusthuisfactuur en daar moet kwaliteit tegenover. Oké, ik ga hier afronden, want onze tijd zit er helaas helemaal op. Ik wil jullie bedanken voor dit gesprek. Peter Persijn van de NVA, Elke van den Brand van Groen en uw beste kijker, bedankt om op ons af te stemmen. Graag tot een volgende keer. Dag.